Vem ver a lua como flutua no verde mar, só que é bela, que preteada, envergonhada, vem ver o amor, só que é bela, que preteada, envergonhada. Como un barco bajo la sol, hoy hay oro, tus terrazas, tus paleros de postal, tus caches abritados, jalupando el cielo. Ik merkte in het begin dat ik gefascineerd was door het begrip tijd. Hoe ervaar je tijd? Heel simpel gezegd, de tijd kan snel gaan, de tijd kan langzaam gaan, terwijl de tijd een objectief iets is. En vanuit die fascinatie van hoe we dat ervaren, ben ik naar plekken toegegaan die voor mij die tijd zichtbaar maken. Eerst heel dichtbij, in de eerste jaren rondom mijn dorp waar ik was geboren, maar vanuit een documentaire die ik op tv zag over dwarrelende formuliertjes bij de oude checkpoints van Berlijn. Ik was daar met mijn opleiding nog in 1988 geweest, dus ik heb nog door de checkpoints, heb ik nog meegemaakt. En ik wou terug. En ik dacht, oh, daar kan ik veel mee doen. Berlijnse muur en allemaal die hele geladen plekken, dat is iets wat ik kan gebruiken. Toen ik daar was, ben ik teruggekomen met een heel schetsboek vol met kinderspeelplaatsen. Ik kon juist helemaal niets met die geladen plekken. Ik merkte toen van, het niet spectaculaire is soms veel interessanter dan die beladenheid. Ik zeg altijd, mijn dag begint met het breken van een ei. Het is ook een soort ritueel geworden, dat je inderdaad uit je dagelijkse beslommeringen, je komt je atelier binnen en je start met de bereiding van je medium. Ik hou inderdaad van de ambachtelijkheid, zoals de inleidster al vertelde. En ja, waarom? Als je naar de schilderijen kijkt, dan valt misschien op dat het heel verstilde beelden zijn. En dat is het aspect tijd van belang is, maar ook de ervaring van de ruimte in die schilderijen. Nou, tempera is een verfsoort waarbij een kippenei, het geel van het kippenei, vermengt met water. Maar een eitje is scheikundig gezien een emulgator, dus het kan olie en water binden. Ik heb dus de mogelijkheid om de verf met olie te verrijken, maar evengoed om het water te verdunnen. Waardoor je hele transparante lagen kan opbouwen met kwalitatief heel goede pigmenten. Waardoor je dus door die dunne gelaagdheid een enorme straling in de kleur kan bereiken. Het gaat nooit glanzen, dus het blijft mat. Wat ik ook heel erg wil bij die verstilling die ik op wil roepen. En je krijgt bij het illusionisme van het realisme, krijg je toch ook schilderkunstig de abstractie van het door de huid van de lagen heen kunnen kijken. Nou ja, schaduw is inderdaad een heel belangrijk element voor mij. De schaduw is de tijd. En doordat je een zonovergoten belichting als
lichtvisie kiest als kunstenaar, kan ik met schaduw werken. En de schaduw toont het nu. In de slagschaduw zie je dit moment. Over 1 minuut is hij verschoven. Maar die plek die toont historiciteit. Er zijn mensen geweest, die hebben sporen achtergelaten. Dat is dus iets waarmee ik die tijd kan verbeelden. Ander element, ruimte. Je ervaart dus een concreet perspectief in het beeld, waar je naartoe kan wandelen, dat is dat vensteridee. Maar tegelijkertijd komen er afbeeldingen voor die helemaal niets zich aantrekken van het perspectief. De maat is veel te groot, de horizon correspondeert niet met de horizon waar je wandelt. En dat zijn dus beelden in het beeld, een werkelijkheid in de werkelijkheid. Dat heeft te maken met mijn visie op het landschap van nu. In het landschap van nu zie ik ook hoe wij als mensen zijn. En mevrouw Palme had het over het verhullen van de rouw. En ons landschap verhult ook. Wij willen een gedroomde werkelijkheid tonen in de publieke ruimte. Ist die goldene Pausen geflogen, und die Naturkind öffnet die goldenen Augen. Legt die Kürre meine Schlaflein. Fuentes, claras y sonoras, diseño de reserva, cantando churras, Dario mientras la luna se balancea. Gedachten blijven stiekem houden, door je schuil was weggelegd voor die. Ja, dat was schon geweest, maar ja,